Afgelopen zondag speelde Kwik thuis tegen Westlandia. Deze ploeg uit Naaldwijk begon moeizaam aan de competitie, maar wist wel de 3 voorgaande duels te winnen. De eerste kans in de wedstrijd was voor Kwik 20. Een schot van Jelle Leenders werd gepakt door de keeper van Westlandia. In Verlaat kreeg ook Westlandia een eerste kans. Na een combinatie op het middenveld kon Jetsel Marcus schieten. Via verdediger Leenders en keeper van Berkhoff verdween de bal uiteindelijk met wat geluk in het doel. In de eerste helft was Kwik zeker niet de mindere. Hier kreeg Jeroen Vissen een grote kans nadat de bal door een verdediger van Westlandia zo bij hem werd ingeleverd. Na rust ging Kwik verder op zoek naar de gelijkmaker. Achter dit schot van Swienenberg zat helaas niet genoeg kracht. Doordat Kwik meer op de aanval ging spelen, kwam er achterin soms wat meer ruimte en kreeg Westlandia enkele grote kansen om de wedstrijd te beslissen. Ondanks het aanvallende spel van de thuisploeg ontstonden er geen hele grote kansen. Deze kopbal van Sebastiaan Bukkerink ging ruim naast het doel. Felix van Berkel moest zo nu en dan ingrijpen, waardoor het wel tot en met de laatste minuut spannend bleef. Invaller Jip Kemna kreeg nog een mooie kans om de bal binnen te koppen, maar raakte de bal helaas niet goed. Ook de laatste kans van de wedstrijd was voor Westlandia, maar deze bal ging ruim voorlangs. Door deze nederlaag blijft Kwik 20 hekkensluiter met 4 punten uit 14 duels.